Nou, wat een goedemorgen alle. It's John Peters hier op KIKZ 1250, Boundless Love. En wil trainen met gedankens die Gottes woord, de laatste paar vers en Matteaus kapitel 13. Nou, wat een goedemorgen alle. Goed jullie hier te gaan op dit programma. En deze eerste 15 minuten waar we in Gottes woord aankijken. En zoals je weten, we gaan direct het boek Matteaus. En we merken van der vorig met Matteaus kapitel 13. We waren een klein beetje waren holen. Jezus fängt an met een zeeman, die wordt de zoet zeeën deed. De zeeman, dat is een mens, wat God zijn woord verkennen deed, predikers, diakon, schilders. Sogar ik en du. Wanneer du met die Nuba vertelt van Jezus Christus, dan hast du zoet gezegd. Ik doe krijg nu zoet draaien. En dat zoet, dat is het evangelium. De boodschap van God zijn leven voor verlorene zinder. Wo wordt het zoet gestraaid? Mijn vriend, alle wegen. Op harde weg, op steinige weg, op darnje weg, op goede eerd. En de vrucht, dat is op te mij en die. Ik en du kunnen entscheiden wat van de vrucht dat wat brengt. Doe nou waar ons hart is. Wanneer die hart weg is, dan wordt het vrucht brengen. Wanneer die hart kalt en steinig en darnig is, dan wordt het voets verdrehen of weggaan. En dan gaat Jezus wieder en heeft de geschichte van hoe dat wijd en dat kruid het licht gezet wordt. En dan zegt Jezus, laat het bed wassen. We waren daar te de hoofdtijd uit en uitscheiden. En door dit heeft van de gerechtig, waar de gerechten worden im Himmel gaan en de ongerechten naar de hel. En dat brengt hij hier met een geschichte dat hij dat leert. En dan gaat hij wieder en heeft meer vergelijkenissen in Matteaus kapitel 13 van wo dat koninkrijk zo is. Dat is een zalmkorn, het is senfkorn, mustard seed. Dat is een zeer kleine beetje zout, een zeer kleine koentje. Aber dat geeft een grote boom, zegt hij. En dat krijgt dus dat hemmelrijk gewassen heeft. Dat vangt aan met 12 jongen. En dan loopt hij weer naar 120. En die boerische stoel was de hele jaar erop kwam. En die dag wat de hele jaar erop kwam, waren 3000 zuilen geraad. En zo dat was. Dat koninkrijk is over de ganze wereld gekomen, mijn vriend. Dat is hier op Eden. En God deed zijn kerk bouwen. Zijn rijk. Maar we reden van zijn koninkrijk, dan werden we immer denken aan zijn kerk hier op Erde. En niet was dort, wat is die kerk? Dat is niet bloos een gebied, dat is niet bloos een stad waar we terugkomen. De kerk zijn echt een du, mijn vriend. Dat lijkt Jezus Christi, dat zijn mensen, wat Jezus im hart hebben. En Jezus beet dat we würden ons vereinigen. En wat in heel jaar aan zich gaan, dat is de kerk. So dat braucht geen gebied om kerk gaan. De kerk is dat lijkt Jezus Christi, waar hij de hoop is. En over zijn kinderen wordt en zijn gemeente hier. De kerk is over de ganze wereld. Dat zijn niet bloos Duitse kerken, de Spanische kerken, de Kleingemeente, de Ulknier, de Sommerfelder. De kerk is over de ganze wereld. God heeft zijn kinderen alle wegen. En je ziet dat de mens wordt dort weet en dort erkent. En dan gaat hij weer en zegt dat koninkrijk is een dieren ding wat mensen zien en dieren prijs vertonen. Hij zegt dat de mensen, die worden wat wichtig vinden. En wat is dat? Dat is dat zuilenheil. Dat is de zuiligheid en dat salvation, de radung, wat in Jezus Christus is. Hij zegt dat ze dieren als perlen. En hij heeft in die geschichte van hoe een mens in ganz het huis omdraaien dat bis zum de eine perle vindt. En dat is waar ik nu zijn, wanneer we naar God zitten. We zitten wat diert, wat wichtig, maar we moeten nu zitten. Maar Jezus zegt ook weer de zeek die vindt. Prijs dem Herrn dürfen niet zo. Nu zijn we dan bij het 1 kapitel. Nu zegt dat Jezus ging naar huis naar Nazareth. Nu zien ene mensen, zijn Geschwister, die wordt am Kanden. Dat nadat zijn Brüder, einer von den Brüdern bekeert sich Lothar, dat wie ein Jerb oder ein Jakobus. Die bekeert sich Lothar, die heeft sich gleich bekeert nur dem, wat Jezus im Himmel gedaan heeft. En so Jezus hat Geschwister, wat nicht an ihm bleiben. En hij had ook in zijn stad mensen wat niet aan hem blijven. En dat zegt op 1 van Matteaus kapitel 13, dat hij wilde wunder doen in Nazareth, maar hij kon maar weinig doen. Waarom? Dan zegt hij, wegen er aangeloven.
So God kon doen wat hij wil. God kon alles doen. Wie weten, God is God. God kon dingen reden, dan passeren die. God kon huilen. God kon van de dood je opwekken. God kon die huilen. En God kon wunder doen in die leven, en die heim, en die gereedschap, wat immer. Aber wat is dat andere part van wunder en tekens? Dat andere part is geloven. God deed zich helemaal op wem opbaren, oder op wem op forcen, würde zijn op Engels. God deed helemaal met een bemus en wunder. Hij deed bloß van mensen rijden zijn de ver, en op zijn de ver, en geloven han de ver. Nu heb ik een vraag voor die. Wat is geloven? Wel, die meeste mensen würden zijn dat es op een weg wordt leven, niet? So dat würde für sein, dat is vielleicht een weg van denken. Ik geloof dat Jezus is van dood opgestaan. Dat is something wat ik weet, niet zo? Dat zijn mijn gedanken, dat zijn mijn hart. Maar kan ik die nog op een gedanken opführen? Geloven is nog een ding meer. Du hast nog een woord voor geloven. Sei je uit voor dat woord? Dat woord is gehoorzaam. Wer gehoorzaam is zu God, der heeft geloven. Wer dort deed wat God zegt, der heeft geloven. God heeft gezegd dat we zullen ons in zijn blijven. Wer dort deed, der heeft geloven. God heeft gezegd dat we zullen ons nobel leven zoals onszelfs. Wer dort deed, der heeft geloven. God zegt dat we zullen einer voor den anderen beten en we zullen einer voor den anderen salben met oil. Und die wordt vielleicht sagen, no, dat zullen die deiner. Jakobus 5 redt van de deiner, aber Matteaus 16 redt van wer immer dat deed. So du hebben beide ruim voor. Dat kan beide mensen uit beide groepen kan dat doen. Alright, so geloven is bloß gehoorzaam. En so deze mensen in Nazareth, die werden goed gehoorzaam. Ze hadden zult aan den Messias blijven, aan den Heiland, de Rada, wat gekomen weer. Maar weet je wat er behingen deed? Weet je wat er hield van geloven had? Ze kwamen den Jezus te goed. Ze hadden gezien dat hij weer bij hem opgewassen. Ze hadden gezien hij ging naar Stuhl vielleicht. Ze hadden gezien hij deed vielleicht wohl bezorgen. Vielleicht haben sie von seinen derschen Stellen gehört, wegen das sagt, dass er in seinen Fuder seine Fußstapfen gewohnt, er hat Haltarbeit. Auf verschiedenen Städten sagen sie, ist das nicht der Carpenter, ist das nicht der Haltarbeiter von Nazareth? Auf anderen Städten sagen sie, was kommt von Nazareth nach Godet? Das ist, warum wir sagen, in der deutschen Dörfer, die fähren ein Dorf wird abgehoben über der andere, die werden vielleicht Hecher oder Ricker. Und das andere Dorf werden vielleicht nur da, ne? Well, Jesus kam von der niedrigste, armste Dorf in Israel, das wird Gott sein Plan. Wenn sie wieder gedacht hatten, würden sie vielleicht haben uns bekannt, dass wir actually in Bethlehem geboren und die Schriften wie erfüllt worden in sein Leben. Aber diese hatten nicht glauben, wegen sie hatten zu viel, ich muss es nicht sagen, diese hatten nicht hart glauben, wegen die hatten zu viel Kopf glauben. Die kannst nicht mit den Kopf leben, mein Freund, die musst mit den Hart leben, das Bannerste. Die musst Gott eine Weisheit fragen, die musst ihm eine Rot fragen. Wies mich, lehr mich, halt mich zu leben. Das ist ein Mensch, der sagt, er sagt zu Jesus, ich glaube, aber halt mich an Glauben. Und mir hilft es wie ein gutes Gebet. Wenn du wird nicht von schlechtes gesagt, dass er das Gebet, ich glaube, das Gebet wird beantwortet. So, du mit ihnen hart bleiben. Und dann der zweite, sie gehorsam. Wo kannst du gehorsam sein? Weil du für andere beten. Früher, die wollen kannst beten für ihn. Nicht, wie sagen, ich will für die beten. Nicht, früher, die Menschen, wo kann ich für die beten? Was fehlt die von der? Well, vielleicht wollen sie sagen, ich habe das und das Gesundheitstrubel. Oder mir het Schlag in de Ei oder ons Kind ist auf dem Irrweg. Und dann kannst du entweder mit dem Tod beten, oder du kannst ihn mit dem Haus nehmen und kannst dann so dort beten, beim Namen und kriegst, was dir fehlt. Alright, aber hier will ich glauben. Also Jesus kann hier euch Wunder tun. Ich will hier sagen, dass Gott der bloß Wunder, wo Glauben ist, wo Menschen was von ihm wollen. Zweitens, Gott der kommt mit einem Bemuss und die Leben sich nachweisen. Jesus sagt immer, komm zu mir. Hij kwam weer hingen rondran. Hij kwam bozig zum hij praat kwam. Hij zei bloß kom naar mij. Ik wil die Heiland zijn. Kom door mij nu volgen. Hij kwam weer op Engels te zijn. He never chased anybody. Hij kwam weer hingen rond. Dat we immer kom naar mij. So hier deed hij niet met een bemus Wunder. Dat we vrijwillig. Dat we niet geloven. So nu zegt het. Dat hij kon niet veel Wunder doen. Dat we meestens van die aangeloven, God stoppen dat. En God laat zich dat je vallen, niet zo? Jezus laat zich dat hier vallen.
dan zegt hij, Jeff hij een antwoord. Hij zegt waarom? Hij zegt een profeet als in zijn ene hemel staat on ihr. En dat is zum Schluss waar ik dus gedanken breng. Want wie den prediger vielleicht goed kan, dat is mal da, ne? Wir waren leven in zo'n predikers harken van het internet oder über TV. Ik wil hier zeggen, dat zijn goede predikers, die hebben goede boodschappen. Aber die prediger thuis, die wordt die deiten, die wordt die bevrijen, die wordt die begroeven, die wordt die bezegen, wanneer krank is, die wordt die motor spreken, wanneer slag hebt. Die kost gewoon vielleicht een handrühr kriegen oder een goede hug, een drek. Dat is wat het houdt. Mijn prediger deed dat alle voor mij. Hij leeft me, hij geeft me een hug wanneer het veelt. En hij roert met me toe, hij lacht met me toe. Dan moet een TV-prediger, ze staat proberen te gerieten, die wordt niet meer tijd hebben voor die. Die heeft zijn ene job, die is weit op, ne? Jemand heeft gezegd, een TV-huggen, dat niet veel goeds. Die dat niet twee huggen, die dat die niet twee dreien. Du kannst wat leren van die, geen trouble. Maar die thuisje prediger, die thuisje deiner, dat is wat wird. En viele mensen harken dan zijn boodschappen van het internet en oh, die kan ze fan. En weet je wat die verder op het internet doen? Die doen dat iedermaal even, wat het perfect is, wat het raak is. Wanneer we een baby geschreven heeft, dat doen ze de ruit nemen. En dan hiet zich dat in zo'n volkomen boodschap, niet zo? Wel, hier thuis, als we die mensen zijn, wat die worden leid bewezen, wat die bezeten worden, wat die worden met die toe beden, en die worden op die begrafenis zijn en zo wieder, waar we die leid ook terugwezen. Zo, zie part van de groep, voort de kerk, vrij je wat je helpen kan, moet God je zien en dan denkt aan dat God dat niet wonder, want ze hem niet wel. Hij wordt zich niet bematten, op je op te komen en wunder doen. Hier wordt hij hem kunnen wunder doen. Dat is zo schuld. De mensen van Nazareth ervoeren niet wunder. Er wordt niet veel. Er wird niet veel te wunderen. Wegen Jezus kun je weinig opvangen. Ze kennen hem te goed. Ze wissen niet wer hij weer. En die willen niet geloven. Maar God die zegen, mijn vriend. Bald waren hier. There's a place near to me where I'm longing to be with my friends at the old country church. There with Mother we went and our Sundays were spent with my friends at the old country church. Precious